Ach, je moet alles maar met een korreltje zout nemen. Moet niet zo leuk. En ga dan met de zwarte pietenbakkers. Wat moet ik aan hiervan? Oké, nou dan is in ieder geval officieel het carnavalseizoen geopend. En de hamvraag is natuurlijk, wordt carnaval een even politiek correct feest als, nou ja, Sinterklaas dat is. En vandaag ben ik verkleed tijdens carnaval als Slijptoppiet. Het Sinterklaasjournaal is vandaag begonnen, maar voor het eerst zonder Zwarte Piet. Dus ik dacht, ik ga verkleed als Zwarte Piet. Heel goed. Ik zou zeggen, vooral doorgaan. Maar vinden jullie het niet aanstootgevend? Nee, absoluut niet. Heel fijn vertrouwd. Ik wil niet dat de zwarte mensen... En die moeten er eigenlijk niet zo aan stellen. Serieus, jij bent eigenlijk tegen Zwarte Piet. Nou ja, ja, ik dacht, dit is algemeen verantwoord en niet aanstootgevend. Luister, als je in Den Bosch komt, helemaal zwart. Wil jij me dan nog even wat extra zwarter maken? Ja, heb je zwart bij? Ja. Hebben jullie het idee dat ik een negerslaaf ben? Nee, absoluut niet. Nee, je bent gewoon Zwarte Piet. Hoe zien jullie me dan? Als Zwarte Piet. Dankjewel. Maar is dat niet racistisch dan? Nee. Luister. Dat is niet racistisch. Nee. Mensen die denken dat dit racistisch is, die moeten gewoon oprotten. Ja? Mag je nog als Indiaan verkleed naar carnaval of mag dat niet meer? Ja, waarom niet? Ja, dat luister hier, als je met carnaval verkleed dan moet je gewoon een soeterdonk. Maar Slijptoppiet mag geen feesten meer vieren tijdens Sinterklaas. Tuurlijk wel. Want ik ben zogenaamd te zwart. Ik heb al een hekel aan al die pleurisbenden. Kerst is eigenlijk ook niet goed, Pasen mag eigenlijk ook niet. Je mag je ook niet meer verkleden als andere culturen tijdens carnaval. Dat doen we gewoon. Tradities moeten gewoon blijven bestaan. Dat sowieso. Ze moeten het niet verpesten voor ons. En dan vinden ze het gek dat wij racistisch worden. Ja, sorry, maar je wordt gewoon racist gemaakt. Ja, toch? Jullie gaan ook wel eens verkleed als Indianen onder de rivieren. Ja. En als cowboys. Ja. En als Chinezen. Ja. Dat mag natuurlijk niet meer. Jawel, alles mag. Ja, maar dan ben je toch een racist? Nee. Dan bent u niet bang dat het verloren gaat door al die nieuwe regels? Nee, jongen, maar kijk, ik kom van alle kleuren. Mij maakt het niet uit. En jij bent ook van alle kleuren, dus het komt ook goed. Carnaval is een feest der verbroedering. Dat gaat niet over... Welke kleur je bent? Nee, zeker niet. En daar moet je er ook nooit aan koppelen. En is Zwarte Piet nog welkom of ben ik te zwart? Ja, je bent zelfs niet zwart genoeg. Wat mis ik nog als Amsterdamse carnavaller? Amsterdams? Ik kom uit Amsterdam. Wat mis ik nog? Moet kiel? Ik iets hebben? Een kiel. En waar kan ik een kiel halen? Bij de winkel. Hey, lekker! Yeah! Yeah! Mag ik iets vragen? Heeft u iets tegen Zwarte Piet? Want weet je, we zijn het allemaal aan het aanpassen en als u het niet zou willen, dan zou ik het niet doen. Ik zal je eerlijk zeggen, Zwarte Piet, als je daar druk om kan maken, dan ben je een triest persoon. Heb jij er een groot probleem mee? Ja, ik vind het niet kunnen. Nee man, vind boeien. Niet kunnen. Nee man, Brennen. Boeien. Maar denkt u nee. Dat een Zwarte Piet een neger is of gewoon een Zwarte Piet gewoon een Zwarte Piet is? Ja, ik heb niemand gezien die zo zwart is, dus het zal wel iets zijn hè. Het is echt niet dat ik me als een neger verkleed hè. Nee, dat is helemaal niet het idee. Ik ben gewoon Zwarte Piet. Nee, luister man, mij boeit echt geen zak, weet je wel. Zo van, vier het feest lekker, weet je wel. Zolang mij een beetje beschaafd houdt, is het allemaal goed. Ach, je moet alles maar met een korreltje zout nemen. Je moet niet zo leuk. En ga je dan met die zwarte pietenbakkers? Wat moet ik aan hiervan? We spreken in Nederland van een inclusieve samenleving, maar ik hoor er niet meer bij. Jawel, je hoort er heel goed bij. Dan moet je niet weggaan, zeker niet. Kom dat maar mee, je moet handschoenen kopen. Krijg je toestemming. Ja, je mag zeker zwarte pieten. Ik mag niet meer naar Sinterklaasfeest toe. Oh, jawel, van ons. Jawel, in de mos mag dat wel. Goed zo, een echte Zwarte Piet. En zo hoort het. Zie je wel, je doet het goed. Wij kunnen ook geen Ramadan verbieden. Wow, Jordi, waarom niet? Jordi, omdat hun kunnen geen Zwarte Piet verbieden, omdat dat ons feest is hier in Nederland. En wij kunnen geen Ramadan verbieden, omdat dat een feest is in Marokko. Jij hebt toch geen intentie om racistisch te zijn? Nee. Nee, daarom. Dus jij vindt het goed? Ja, absoluut. Nou, neem jij mijn zak pepernoten mee? Nee, joh. Tijd van. Lekker, dankjewel. Ja, top, dankjewel. Nou, in ieder geval, ja, hier is Zwarte Piet nog steeds wel welkom. Dus hier ben ik niet te zwart. Ik ga lekker carnaval verder vieren. Eerste dag carnaval, carnavalseizoen geopend. Heel lekker. Ah. Wil jij ook dat poem blijven staan? Word dan nu lid en klik op de link in de video of in de beschrijving.